Mijn naam is Rob Jansen. Ik ben de coördinator Special Sports bij de Vughse Sportclub Prins Hendrik in Nederland. Momenteel ben ik voor de Atletiek Unie hier op mooie Bonaire, waar we met SV Athene, Indebon en FKPD aan het kijken zijn hoe we deze framerunners goed kunnen gebruiken. En hoe gaan jullie het gebruiken? Nou, dat is wel aardig. Bij ons op de vereniging zijn er heel veel kinderen met een beperking die daar 3 keer per week gebruik van kunnen maken. Hier zal het waarschijnlijk samen met FKPD, Indebon en SV Athene gaan. Waar ook de mensen van FKPD, daar hebben we toevallig gisteren een clinic aangegeven. Hartstikke leuk, zoveel enthousiasme bij de mensen van Indebon die de training hebben verzorgd, als van de mensen van FKPD. Dus dat gaat zeker goed komen. En de vereniging, alle vertrouwen in, er gaat een mooie groep komen. Ja, dit noemen ze een framerunner. Dit zijn de maten L. We hebben 2 van deze apparaten op het eiland. Er is ook nog een maat M en een maat S. Small, medium en 2 large. En die kunnen gebruikt worden voor kinderen met vooral een fysieke beperking. We hebben mensen met cerebrale parese, dus heel moeilijk kunnen lopen, met een stofwisselingsziekte of wat ook. En die kunnen hiervan gebruik maken. Wij hebben er momenteel 10, maar we zijn al 7 jaar bezig. En we hebben inmiddels een groep van 25 kinderen en een paar volwassenen die er gebruik van maken. We zijn hier in Rincon nu en we hebben voor het eerst dit terrein gezien. De opgeknapte gymzaal, deze mooie speelplaats en het Johan Cruijffkoord. Echt fenomenaal. Hier gaat de jeugd van Rincon echt veel plezier mee beleven.